en weet je wat... kijk, het stomme is... ik het liefste zou ik dus gewoon met een hele grote bus... en jullie daar allemaal gewoon nog een keer instoppen en dan... maar ja, dat gaat dus niet. Dus dan ben ik heel erg blij dat op een dag als vandaag... dat we dan met een select gezelschap hier nog een keer zijn. 4 verschillende lichtingen. En dit was alvast een hele mooie opener. De volgende artiest gaat met heel iets anders komen. Ik zie hem alleen niet zitten. Dus ik vraag me serieus af of hij zich onder een stoel verstopt heeft of zo. Maar dat komt vast in orde. Ik ben heel benieuwd wat hij gaat doen. Ik ga er geen uitspraken over doen, want het loopt niet goed af. Dames en heren, mag ik een daverend applaus voor de schrik voor Rotterdam van Solo. I'm gonna give it all to you in the darkness. Nee, dat is wat ik eigenlijk liever had gedaan. Ik had liever een rockster geweest, maar ik kon enkel gedichtjes maken. En ik kan ze ook nog eens niet uit mijn hoofd, terwijl ik vanochtend heb geleerd dat je alles uit je hoofd moet doen. Ik heb wel geleerd waar ik mijn papier moet houden. Papier hier. Ik heb een drieluik aan gedichten uit mijn ooit nog komende bundel Conflict Diamanten. Het eerste gedicht is van vorige week en het heet Sloof je uit voor me. Sloof je uit voor me, zweet voor me, met je fitnessbroek van Nike, met je crossfit en je mudrun, bruggenloop en marathon. Doe het alsjeblieft niet voor mij, doe het voor jezelf. Oh please, maak je op, uitdagend, zo net geen natural look met je leren of je leather look broek. En je tovertieten in je wonder-BH. Met je lipstick ben je hipstick. Sta je bovenaan mijn klitlist. I wish. Wees representatief voor me. En gefilosofisticeerd en praat slim. En algemeen en specifiek. En Yuval Noah Harari en backpacken in de Kalahari. En yoga en een naaktspa op je Insta. Alles top. Met je zagrijnige, venijnige knotjeskop. Sloof je uit voor me. Alsof het een feministische betoging tegen prostitutie is. Een blanke oproep tegen vrouwenbesnijdenis. Maar altijd alsof je het meent. En doe het niet voor mij. Doe het alsjeblieft voor jezelf. Mijn stem is echt kloten vandaag. Mijn dochtertje die heeft de blafhoest. En ik straks ook. Ja. Geef me eens wat ruimte. Hij heeft wel gelijk hoor, Gijs de Raai. Je moet eigenlijk alles uit je hoofd leren. Maar ik heb de afgelopen 2 jaar veel te weinig opgetreden. Dus ik ken veel te weinig uit mijn hoofd. Maar sommige herinneringen zijn sterker dan je geheugen. Liverpool 2014. Jong verkankerd sta je daar, je broek te spannen, te zuigen aan dat stokje tussen je vingers. Je jack en jeans waren niet duur, goedkoop, net als jij, in de sale. Maar roken, dat kun je wel en goed, adem in, adem uit. Zuigen aan dat stokje tussen je vingers. Ik zie je ogen rollen, genot, je klopt helemaal. En stomend zal de huid boven je bovenlip vervallen tot zuigerimpeltjes om van tere tumoren luchtwegen nog maar te zwijgen. Maar zover zijn we nog lang niet. Je huid is nog niet geel gelooid, maar... Oh, foundation.
Ik zie de gloeipunten in je lichtblauwe bedorven tienerogen nu centimeters van de mijne vandaan. En je zuigt mijn tong je asbak in, al waar ik kronkel tussen het peukenvocht. Tot ik er tabak van heb en je op je knieën map om te zuigen, want dat kun je goed te zuigen, tot ik wel komen moet. Je vergelende tanden, witspoel. In de lover's twilight bied ik je een sigaret aan en spreek de monumentale woorden. Suck it like you sucked my dick. Yeah baby, suck the cancer stick. Zo, dan kunnen we weer in het licht stappen. Vroeger gingen al mijn gedichten alleen maar over neuken. Nou niet meer. Je wordt ouder en dan doet alles toch niet meer zo goed, dus dan ga je op een gegeven moment echt over op poëzie. Hoop je dan. Spreken is zilver. Ach, rottig op. Spreken is woorden. Net zo makkelijk zonder samenhang. Kort en lang en als het hiep is met puntjes erop. Spreken is poepen op een volgekotste play met de privé je kont afvegen of je voorbips of je snee. Spreken is lol is praat is blaten. Spreken is orale scheten laten. Uit een bips op je hoofd. Die gelooft dat het zin heeft. Spreken is preken voor een parochie die je nog moet vinden. Of ze zoeken jou wel op. Al die woorden in je kop waarvan je denkt dat het zinnen zijn verdwijnen net zo snel weer daar gelaten dat ze er op voorhand al waren. Maar spreek eens waarheid, vooral als je het zoekt, het koekt aan je als het kakelen van een kip en het loeien van een koe en het piepen van een dolfijn en een dolfinarium gevuld met een tonicum dat iemand uit Osdorp braakwater zou noemen, hoewel het brakwater beter het midden houdt tussen spreken en zwijgen. Zwijg dat je spreekt en maak dat je wegkomt. De weg naar nergens gebouwd. Trillingen waar Michael Jackson niet terug van heeft. Chimon, talk, talk, talking heads, talk poeder, Tony Montana. Say hello, spreek eens my little friend. Spreek eens the end, spreek eens geen zilver, spreek eens hout. Als de zes planken van je jas, dan pas zullen ze luisteren. Maar niet naar jou, naar het pijporgel dat niet waarmaakt wat het orgelt. Of een deuntje spoken word. Ja, spreek eens glinsteren en zwijg eens oud en versleten. Nee, nee, nee. Vertel me dat het zin heeft en praat tegen me. Spreek eens grinniken en zwijg eens fout als de Duitsers in de oorlog. Als een engel en van Moloch. Spreek eens onzin ook en dat mag gezegd. Spreek eens lulkoek op een schaaltje leg. Spreek eens zilver een hele vloot vol. En spreken zijn Piet Heijnen en die hebben de grootste lom. De meningen die ze kapen en de bevindingen die ze rapen. En de eten in slingeren. Spreken is zwijgen, zwijgen is spreken en spreken is zilver en spreken is goud en spreken is weer je piemel in je hand staan als je daarvan uitdenkt voor een zaal vol met terroristische mensen die allemaal de ziekte wensen. Bam! Spreken is de kogel onder de volle maan, het zwijgen, de wereld die nooit heeft bestaan. Nou, zo kan ik natuurlijk onmogelijk afsluiten met zo'n gedicht. Want dan gaat iedereen depressief naar huis, de pauze in of wat dan ook. En één lijner. Ze wordt wakker en ziet mijn fruitschaal staan. En naast haar hoge hakken liggen twee appels en een banaan. Die ze pakt en ze voert hem aan haar poes. Ze spant haar spieren en knijpt hem tot moes. Fruitontbijt. Oh yeah. We gaan van projecten die we in 2015 met ons.